Ja, bunkers waren besmette bouwwerken, daar moest je niet te veel van hebben. Ze waren natuurlijk ook van de verkeerde partij. En dat had ook zijn aantrekkingskracht. Ik ben filmmaker Klaas van de Ketterij en samen met militair historicus Hans Sakkers ga ik op oorlogspad. De provincie door op zoek naar bijzondere verhalen en plaatsen uit de Slag om de Schelde. Hans, waar brengt het oorlogspad ons vandaag? Het oorlogspad brengt ons langs de Duitse kustverdediging uit de Tweede Wereldoorlog, genaamd de Atlantikwall. Ja? Helaas gaan we niet van de Spaans-Franse grens tot aan de Noordkaap, want dat is de Atlantikwall. Zou wel leuk zijn. Ja, maar we houden ons beperkt tot Zeeland en we beginnen in Goede. Daarna gaan we naar Walcheren, Dishoek en daarna gaan we naar Burghaamstede en Hoofdkwartierbunker. Dus we gaan alle eilanden af. Juist. Ja, Ja. Leuk. Hoe was de Atlantikwall opgebouwd? De Atlantikwall bestond uit bunkers, forten. Die bouwden men niet meer, die waren te groot, makkelijk te treffen. Dus men ging over tot bunkers. Hier zitten we in een artillerieopstelling. Dat zijn bunkers waarin kanonnen stonden die dus een deel van de kustlijn onder vuur konden nemen. Wat was nou het idee achter die Atlantikwall? Waarom deden ze dat? In Rusland liep het allemaal een beetje tegen. Moskou is niet gehaald. Amerika komt in oorlog tegen Duitsland. Dus ja, dat wordt een dreiging van een twee-frontenoorlog. In Europa wordt dan heel groot voor de Duitsers. Dat is zeer ongewenst. Ja. En dat probeerden ze ook met die Atlantikwall. Probeerden ze een twee-frontenoorlog te voorkomen. Ja, dat is een mission impossible. Maar ja, wie niet waagt, wie niet wint. Zeeland speelde een belangrijk onderdeel in die Atlantikwall dus. Ja, en ook een bijzondere rol. Want vergelijk je het met heel de Atlantikwall. Zeeland is een delta. Een van de weinige delta's in de Atlantikwall. Dus je ziet ook een soort eilandverdediging. Vlaanderen, Walcheren, Schouwen. Dat is typerend voor dat deel van de Atlantikwall. Dat zie je ook in de rest van Europa niet. Want het is allemaal één kustlijn. Ja. En je hebt me meegenomen naar Groede. Ja. Wat is hier gebeurd? Toen in 1944 de strijd losbarstte, gingen we vanuit ze zouden landen op strand. Maar ja, ze kwamen van de andere kant, ze kwamen vanuit het oosten en vanuit het zuiden. Ja. En toen was dit een hoofdkwartier, een regimentshoofdkwartier. En toen de Canadezen hier kwamen, toen hadden ze de indruk van, dit is een gehuchtje. Wat ik me niet zo goed kan voorstellen, omdat alle gehuchten lagen hier in puin, maar dit stond er allemaal nog. Ja. Die bunkers waren namelijk ontzettend goed gecamoufleerd. En, Met bomen? Nee, met daken erop en ramen op de muren geschilderd. Dus het deed alsof het huizen waren? Ja, maar de Duitsers haalden ook decorbouwers uit Berlijn om instructies te geven hoe je de beste de bunker kan camoufleren als huis. Dus daar hebben ze ook heel veel werk aan gehad. En dat heeft hier heel succesvol gehad. Die Canadezen komen in de veronderstelling een gehucht binnen te stappen. Komen ze midden in een bunkerstelling en tot hun grote geluk is het vuur niet geopend. En is het niet tot een grote massacre hier gekomen, maar hebben die Duitsers zich overgegeven. Ja. De capitulatie van dit steunpunt is eigenlijk het begin van de val van de vesting Schelde-Zuid. Dat was West-Vlaanderen. Want hier werden echt hoge officieren gevangen genomen. Het was een hoofdkwartier en dat was het eerste grote hoofdkwartier dat viel. Nou, we wandelen in de duinen bij Dishoek. En hier vinden we ook iets van de Atlantikwall. Ja, hier staat een voormalige Duitse kustbatterij, de bunkers. Een aantal bunkers zijn er nog over. En ja, deze stelling was eigenlijk essentieel gedurende de Slag om de Schelde. En er is hier dus echt gevochten? Er is heel hard gevochten hier zo. Daar zijn ook de sporen op de bunkers duidelijk zichtbaar. Maar als hier hard gevochten is, dan zijn er ook slachtoffers gevallen. Ja, daar kunnen we vanuit gaan. En over het lot van die slachtoffers, daar zien we de beheerder, John. En hey, John. Die kan daar het nodige over vertellen. Goed je te zien. Dag John. Ja, daar kan ik zeker wat over vertellen. Ik zou zeggen, van mij volop mij. Er zijn natuurlijk veel indrukwekkende verhalen over deze bunker te vertellen, denk ik. Er is hier heel veel gebeurd in die bijna 2 jaar dat hij gebruikt is. Maar van één ding weten we het heel zeker. Dat is iemand, deze meneer, John O'Forfar, toen een luitenant.
En die heeft er uitvoerig over verteld wat er hier gebeurd is. We weten dat er hier een Duitse arts was en die had heel weinig ervaring. Die is nieuw eigenlijk aangesteld, ook eind oktober 1944. En ja, die knul kwam zo van de academie. Want op 2 november 1944 werd er hier een Duitse gewonde binnengebracht. Een Duitse militair, die was heel erg gewond aan zijn been. Dat been dat hing nog maar net vast. Dus eigenlijk moest dat geamputeerd worden. De Duitse arts had er geen ervaring mee. Dus hij was gedwongen om hulp te zoeken. En dat kon hij niet bij eigen collega's, want die waren niet te bereiken. Dus hij bedacht om met een rode kruisvlag, witte vlag, richting de vijand te gaan. De troepen van 47 Reumerink Commando maakten zich op om deze batterij aan te vallen. En de Duitse arts is dus die richting uitgegaan om daar te gaan vragen naar de Engelse arts, John Forfar. Ja, die was eigenlijk zeer nieuwsgierig wat die Duitse arts eigenlijk van hem moest. En ja, die Duitse arts die legt dan in gebrekkig Engels uit wat er hier aan de hand is. En beide artsen die zijn naar hier gekomen, hebben hier in de operatiekamer die militair verzorgd. En ja, daarna werd John Forfar weer netjes teruggebracht. En een paar uur later zou die strijd uitgebroken zijn om die batterij. Heel bizar natuurlijk. Ja, heel bijzonder. Ja, maar in zo'n oorlog gebeuren hele rare dingen. Nou, het oorlogspad brengt ons op Schouwen en Duiveland. Ja, hier op Schouwen gaan we een commandobunker uit die Atlantic wel bekijken. En wat gebeurde er dan in zo'n commandobunker? Ja, daar zat zeg maar de commandovoering van heel Schouwen en Duiveland zat daar. Alle berichten kwamen daar binnen en het was een majoor die hier zeg maar de baas was. En ja, hier werden de beslissingen genomen. Okay. En als er een aanval zou komen op dit gebied, en je ziet, het is een hele grote bunker. Ja, natuurlijk. De baas moest er wel goed bij zitten natuurlijk. Nee, we worden hier een beetje belazerd. Oh? Dat een deel van de bunker is één lange vleugelmuur die hem stabiel houdt in de duin. Daarom lijkt hij zo groot. Als je nou terugkijkt op de geschiedenis, heeft die Atlantikwall dan gewerkt? Nee, hij heeft natuurlijk niet de geallieerden tegengehouden. Daar was hij weer opgezet. Ja. Maar hij heeft wel een hele grote invloed op de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog gehad. Hij is aangevallen op de zwakste plek, in Normandië. Dus men koos al voor die plek. Daarmee werd de operatie bepaald. Vervolgens wordt West-Europa ingenomen, maar komen bevoorradingsproblemen. En opnieuw speelt de Atlantikwall een grote rol. En moeten vestingen als Le Havre, Calais, Duinkerk, die moeten allemaal nog veroverd worden. En uiteindelijk de Scheldemonding ook. Om zeg maar de bevoorrading veilig te stellen. Dus in september, oktober is het absoluut beslissend geweest waarom de geallieerden dus niet verder Duitsland in konden. Want eerst moest die Atlantikwall opgerold worden. Hey Hans, jij hebt heel veel onderzoek gedaan naar bunkers, allerlei types bunkers. Je hebt ook boekjes daarover geschreven. Waar komt die fascinatie voor bunkers nou vandaan bij jou? Ja, bunkers waren besmette bouwwerken. Daar moest je niet te veel van hebben. Ze waren natuurlijk ook van de verkeerde partij. En dat had ook zijn aantrekkingskracht. En ja, dan vond je weer spullen in die bunkers die gerelateerd waren aan de oorlog. Ging je langzaam die oorlogsgeschiedenis in. En dat doe je dan in je kindertijd. Maar als je dan volwassen wordt, dan denk je ja... ik wil het echte verhaal weten en dan begin je in archieven en ja, je begint lokaal en uiteindelijk zwerf je heel Europa over om die archieven te bezoeken, want je wil gewoon het naadje van de kous weten en dat houdt nooit op, want je vindt heel veel documentatie, maar je vindt net zoveel vragen die je vervolgens bij een volgend archiefonderzoek weer probeert op te lossen. En dat is een eindeloze cyclus. Ja, dat vind ik een hele mooie uitdaging.